you drop this? Ey, en ik zei ay mami, als je niet die aanvangen. Wat ze vragen why not, jij die deksel van die pot en ze vrij voor mij kop en ze anti-stop man Danny. Oos toe is al Hispanie. Maar ze vragen hoe komt dan niet, ik zit dan niet van ons kan niet. En ze vragen hoe komt dan, ik zeg man dan is dan het dan niet. Ja, die andere dag staan ik een lijn niet bij die kwarasop. Wacht voor mijn bier, maar voor is dan niet mijn andere sok. Oké, die sop is beetje vol, is amper mijn bier, daar vandaan kan ik rol. Voor mij staan de light die wat ik ken, en achter mij staan het dan niet binnen het stem. Wat mij ken, wat luister die bouw, zit ik zo aan mijn stouwer en ze luister die gauw. Ik draai mij om, ze Frans, jij die kira maniki. Wij kunnen ze kunnen laven song, zij ze ja me auntie, ze zei me yo, noem mij zomaar op mijn naam. Ik zei oké auntie, ze zei ach man kom aan. Je kieuw loop als mijn bier komt te koop, ze zeg je met je nummer zal het zomaar stijf knoop. Ik zeg yo, auntie is groen, maar ik weet ze kennen mijn nummer in mijn phone is dood. Ay mami, als je niet die aanvangen. Wat ze vragen why not, jij die deksel van die pot en ze vrij voor mijn kop. Ik zeg auntie stop man Danny, oos toe is al Hispanie. Maar ze vragen hoe komt dan niet, ik zit dan niet van ons kan niet. En ze vragen hoe komt dan, ik zeg man dan is dan het dan niet. Ay shh, wat ze auntie zijn plan, ze wijs van mij wagen was een brief voor jij gaan. Oké, ik sta aan toe en wacht, terwijl zij betaal staan en wat ik verkracht. Ik lus die loopie, ik smaak zo met draf. Wat kom ik om, mijn malen staan alleen en lach, ja. Yo my bro, die jaren gaan mij straf. Je speel in mijn goed, dus ik wat ook in die stap. Ze komt toe uit met die zakjes in haar hand. Zoek aan me voor hulp, kijk die auntie zijn plan. Ze zei me kijk zo, ik zoek nog alle man. Ik gooi je fake lach en praat aan, die kan ik gaan. Ze zei no, ik follow voor jou. Ik zei zo, ik leef nog jou. Ze zei oh, je hoop voor jou zo. Nou ga ik hoe wees ik like auntie, let's go. Hey mami, als je niet die aanvangen. Wat ze vragen why not, jij die deksel van die pot en ze vrij voor mijn kop. Ik zeg auntie stop man Danny, oos toe is al Hispanie. Maar ze vragen hoe komt dan niet, ik zit dan niet van ons kan niet. En ze vragen hoe komt dan, ik zeg man dan is dan het dan niet.